Het standpunt van VHP-parlementariër Krishna Mathura is luid en duidelijk. Men zal niet moeten overgaan tot de wet, de nadere wijzigingen die men wil doorvoeren op de wet op staatsschuld. Wat de gevolgen hiervan zullen zijn? Nou, dat zullen zeer ernstig zijn voor de samenleving, maar in het bijzonder voor elke Surinamer, zegt Mathura. We voeren nu naar dit vraaggesprek met de VHP-parlementariër. Wat is uw standpunt wanneer het aankomt op de nadere wijzigingen die men wil doorvoeren voor wat betreft de wet op staatsschuld? Wanneer we ook zien, dat meegenomen, dat deze wet nu al in openbare commissievergadering toch wel behandeld. Wat betekent dat er toch enige haast hierachter wordt gezet? Ja, dit is een specifieke doel die de NDP wil dienen. Voor mij is die wet net alsof je alle buitenlanders plotseling bij wet toestemming geeft om, ook al zijn ze geen Surinamer, bijvoorbeeld dat ze naar de stembus kunnen gaan en keuzes kunnen maken. Stemmen. Zo'n absurde wet is deze wet ook. En de indiener, de initiatiefnemer, lid Abdul, die heeft natuurlijk die wet ingediend. Maar natuurlijk is hij dus vanuit de NDP geïnstrueerd om die wet in te dienen. Maar kijk, een aantal wetten, ook al zijn het initiatievenwetten, moeten aan een aantal voorwaarden voldoen. Eén, het moet een maatschappelijk probleem zijn. Een dringend maatschappelijk probleem die we moeten opheffen. En leningen, we hebben afgelopen jaren iedereen horen klagen over die leningen die de regering heeft genomen, die niet geïnvesteerd zijn in de productiesector. En dat die leningen eigenlijk juist de grootste problemen niet hebben opgelost. Want die crisis is niet opgeheven, de koers is niet naar beneden gegaan, het begrotingstekort is alleen maar toegenomen. Dus de leningen die de regering in de afgelopen jaren heeft genomen, heeft juist de economische crisis niet opgelost. Heeft het alleen maar verergerd. Eigenlijk met dat geld dat de regering heeft geleend, zou je bijna een nieuwe stad kunnen bouwen. Zoveel geld. Een tweede is dat die leningen niet verantwoord zijn. Verantwoord als we hier, ik heb zelf over die leningen een paar keer vragen gesteld, brieven geschreven. En je ziet dat de leningen niet verantwoord worden. Hoeveel geld is gebruikt van die leningen? Voor welk doel? Wat is het resultaat van die leningen? Nou, die samenleving weet er niks van, omdat de regering nul informatie deelt. Dus deze wet gaat daarin totaal ook geen verandering brengen. Een derde aspect is, zijn we als land in staat om leningen terug te betalen? En wat is de impact van die leningen op de inkomsten van de staat? En dan zie je nu dat bijna de helft van wat we als land verdienen, nu uitgegeven wordt aan het aflossen van rente en de aflossingen. Dus wat doe je dan? Eigenlijk leg je een druk op jezelf, dat wat je verdient, de helft gaat weg. En dit bedrag wordt alleen maar groter, want naarmate we verder gaan, dan moeten we gaan aflossen. Dus alles wat we als land verdienen nu, onze verdiencapaciteit is niet hoger geworden. We verdienen niet meer, de inkomsten zijn niet gestegen, maar de uitgaven zijn wel gestegen. En de aflossing van rente en de aflossingen van die leningen is ook gestegen. Dus dat is geen oplossing geweest. En dit gaat het alleen maar erger maken. Een vierde aspect is, elke wet zou draagvlak moeten hebben. Dat is goed bestuur. Draagvlak, verantwoording, weet je, transparantie. Je ziet dat deze wet geen draagvlak geniet. Op geen enkele wijze geniet het draagvlak. Niet van de VSB, niet van de ASFA, niet van C47, bankiersvereniging, niet van de VES, niet van de politieke partijen. Het gros van die samenleving heeft deze wet massaal afgewezen. En dat moet een teken zijn voor de NDP dat zij eigenlijk dit niet hadden moeten doen. Maar ja, als je dictatoriaal van aard bent, als je niet democratisch bent, als je dictatoriaal bent, dit geeft duidelijk aan dat we in een dictatuur zijn beland eigenlijk. Dat niet geluisterd wordt naar andere groepen. Laat de VHP
Laat de politieke partijen. Maar gewoon belangrijke maatschappelijke organisaties wordt er helemaal niet geluisterd. En dat is een sterke indicatie van dictatuur. Dat zij beslissen en dat het niet meer gaat om algemeen belang, maar dat het gaat om persoonlijk en privé en partijbelang. En eigenlijk merk je al een hele tijd dat de hele staatsbestel, de overheid wordt ingezet om NDP als partij te versterken. Het gaat niet meer om mensen, het gaat niet meer om het levensstandaard van mensen te verhogen. Het gaat erom om partijtoppers van de NDP te beschermen. En Hoefdraad is een partijtopper van de NDP. En het gaat om hem te beschermen. Vandaar dat ze die strafbepaling uit die wet willen halen. En dat kan nooit goed zijn. Wetten zijn gemaakt voor iedereen en het moet gelden voor iedereen. Het mag niet zo zijn dat wanneer toppers de fout ingaan, dat die mensen beschermd worden. En dat is constant in de afgelopen periode geweest. Want miljoenen zijn gestolen van al die leningen. De president heeft het zelf gezegd. Maar als je ziet hoeveel mensen opgepakt zijn, opgesloten zijn, bijna niets, 0. Maar die gewone burger, daar wordt de wet wel keihard op toegepast. En dat is het verschil. Wanneer VHP aan de macht is, maakt niet uit of het nou een minister is of het een gewone burger is. De wet wordt op iedereen toegepast. Dat heeft de VHP bewezen. Het verschil met NDP is dat NDP de wet wel toepast op burgers, maar de wet niet toepast op toppers van de NDP. En dat kan nooit goed zijn. Dat is niet goed. Dat is zeer sterk af te keuren. Dus deze wet, het is eigenlijk een zelfmoord voor ons land, voor Suriname. En ik zie al aankomen dat dit gaat maken dat we delen van Suriname gaan moeten verkopen. Of bedrijven gaan moeten verkopen. Dus net als SML is verkocht aan een particulier, zo gaan, en niemand weet voor hoeveel en wat er met dat geld gebeurt, zo gaan bijvoorbeeld andere bedrijven ook verkocht worden zonder dat wij weten dat het ons ten goede komt, laat me het zo zeggen. Dus alle cijfers, alle geweldige cijfers die dus voorheen gepresenteerd werden door de minister van Financiën, als ook de fractieleider van de NDP over de economische vooruitzichten. Dat is dus allemaal op papier geweest, wanneer men ziet dat men nu hiertoe overgaat. Nee, natuurlijk. Kijk, als je 9 jaar, 10 jaar bijna, met 6 maanden te gaan, 10 jaar aan de macht bent en je hebt met zoveel geld, bijna 3,5 miljard US-dollar, de koers niet eens naar beneden kunnen halen, dan betekent dat er iets mis is. Dat er gigantische misslagen worden gemaakt. Want met zoveel geld ben je niet eens in staat geweest om economisch evenwicht te bereiken. Prijzen in de winkel zijn gigantisch. Mensen kunnen zich niet permitteren om goederen te kopen. Dat zijn klachten die we elke dag horen. Mensen klagen, mensen zijn niet in staat. De regering zelf verdeelt pakketten als warme bollen. Met geld van de staat. Niet iedereen krijgt het. NDP-gezin, de mensen die bepaalde groepen krijgen het. Er is geen enkele verantwoording. Niemand in Suriname weet hoeveel pakketten er verdeeld zijn of verkocht zijn. Wat er met dat geld gebeurt. Sommige pakketten worden voor 100 verkocht, sommige voor 50. Verleden was er een actie op Saramacapolder waar je 1 kon betalen, 1 gratis kon krijgen. Dus een pakket van 100 eigenlijk kon je 2 pakketten krijgen als je 100 betaalt. Maar niemand weet waar het geld van die 100, want die pakketten worden gefinancierd met leningen. En het zou toch verantwoording moeten. Waar gaat die 100 naartoe? Iedereen van Suriname zou dat moeten weten, want het is het geld van het volk. En hier heb je geen enkele verantwoording vanuit de regering. Het is een en al chaos en een en al troebel water. En het is goed vissen daarin en dat is door de regering gecreëerd. En daarom is dit totaal niet goed. De cijfers kloppen niet. Ik bedoel, als heel bankiersvereniging tegen deze wet is, dan moet het een teken aan de wand zijn. Maar ja, als je dictatoriaal bent, dictatuur hebt, dan ze spangen zich niet, weet je. Ze maken zich niet druk. Ik ben aan de macht en ik bepaal. Dat is de houding van de NDP.
En dat is een zeer slechte houding. Dit is dezelfde houding als in 80 en 82. Van ik ben aan de macht en ik ben militair gezag en ik bepaal wat er moet gebeuren. En als ik iemand van de straat moet oppakken om 6 uur vast te houden, dan gebeurt dat. En dat is ook gebeurd. En dat is diezelfde houding die nu aan de dag wordt gelegd. En het is heel triest en heel zorgwekkend en niet goed voor Suriname. Dus wat is dan dat stukje verantwoording welke dan nu ligt op de schouders van alle parlementariërs, maar met name de coalitieparlementariërs? Nou kijk, ik verwacht niet veel. Kijk, we gaan blijven een oproep doen aan de coalitie om niet mee te werken. Maar in de loop der jaren hebben ze al laten zien dat ze schapen zijn. Dat zij lopen, dat ze volgers zijn. Dat ze geen enkele eigen inbreng hebben. En dat geeft ook aan de partij. Dat de NDP een partij is waar eigen mening niet telt. Weet je, een eigen visie. We hebben gezien met Alcoadil. Dat Simons een heel andere visie had. En die is dan gewoon weggestuurd. Weet je, en dat is de NDP. Daar geldt één persoon bepaald. Dat is de dictatoriale partij. Andere partijen zijn een democratisch partij. Jouw mening telt, jouw stem telt. En ik verwacht van de coalitieleden dat ze gewoon loyaal gaan volgen. En het feit dat deze wet heel snel op de agenda is, ik denk dat het angsthazen zijn, bangrikken zijn. Weet je, want het zijn mensen die zaken gedaan hebben. Hoefdraad heeft geleend, maar hij kan nu de consequenties daarvan niet velen. Als hij zo zeker was dat die leningen goed gebruikt was. Dat gelden van die leningen niet gestolen waren. Dat hij conform wet en recht had gehandeld. Dan hadden ze die strafbepaling uit die wet niet gehaald. Dan weet je, dat is moedig. Dat is dapper. Dat is clean. Weet je, dan had ik gezegd van luister, ik ben 100% zeker dat ik correct heb gehandeld. Maar dit is laf. Dit is echt angst. Van, hij misap dat me voeren. Daarom misap dat me verkeerd. Daarom hebben ze een wet nodig om hem vrij te pleiten. De keerzijde van de medaille is, mevrouw Matura, of laat ik de vraag anders stellen. Dit zou dan straks een stukje houvast moeten zijn voor het kiezersvolk op 25 mei 2020. Dit wat er nu gebeurt, zullen ze ook moeten meenemen bij hun beraadslaging hoe te stemmen? Nou, 25 mei 2020 is een unieke kans voor het volk. Zij kunnen kiezen om door te gaan en de koers te laten klimmen naar 12 en 13 en 14 SAD voor $1. En de leningen door te laten gaan. Want de afgelopen 5 jaar heeft de regering niet op eigen kracht geregeerd. Het is geregeerd op basis van alleen maar leningen. En kunnen we dat door laten gaan, zullen ze de 5 jaar. Want als ze de afgelopen 5 jaar niet in staat zijn geweest om eigen kracht, eigen inkomsten te verhogen, als ze ditzelfde beleid doorzetten. Dat betekent dat de komende 5 jaar, als ze winnen na 2020, dat die leningenbeleid gecontinueerd gaan worden. En het volk moet gaan kiezen. Willen we dit continueren? Willen we doorgaan met de koers laten stijgen? Willen we doorgaan met de prijzen laten stijgen? Willen we doorgaan met die leningen laten stijgen? Of willen we stoppen en een verandering teweeg brengen? Willen we tij keren? Willen we stoppen om Suriname te laten kelderen in een diep dal? Of willen we die neergang stoppen en dan vanaf dat moment beginnen te klimmen, te ontwikkelen? En ik denk, mijn advies aan Surinamers is stop deze neergang en laten we beginnen weer handen in elkaar slaan, enthousiast te bouwen aan een beter Suriname, aan een beter ontwikkeld Suriname, zodat we de beste worden. En dat is mijn advies aan elke Surinamer. Dit moeten we absoluut gaan stoppen. Dit gaat nergens naartoe leiden. Dit is afbraak, dit is neergang. Dit hebben we niet nodig. We hebben enthousiasme nodig. We hebben leiders nodig die zich wegcijferen voor het volk van Suriname. En dat ze de mensen op de eerste plaats zetten en niet zichzelf. Mensen op de eerste plaats zetten, dat ze alles doen om het leven van mensen te verbeteren. Dat soort leiders hebben we nodig.